Bij Sandberg in Grauw is het smoordrok. Aan het eind van dit jaar kunnen werknemers een bedrijfsfiets aanschaffen met fiscaal voordeel. Maar wat meent dat de fiets gelijk mij naar huis kan, had het goed mis. Dan merk je al gauw dat bepaalde fietsen hele lange leeftijden hebben. Dat in het voorjaar tachomeer. En dat is voor een hoop mensen toch lastig. Omdat zij die regeling tot 1 januari hebben. En dan moet de fiets al op papier staan. Bij Batavus zien ze net rekenen op zo'n grote vraag naar bedrijfsfietsen. De leeftijd kan oprinnen rond 3 maanden. Ja, daar komt op dit moment een hele grote vraag bij. We zien dat concentreert zich rond een prijsklasse tussen de 700, 800 euro. En die modellen die rennen op dit moment heel erg hard. Van Takkemira is er geen bedrijfsfietsenregeling meer. Bedrijven mij dan zelfs kiezen, werd ze het fiscale voordeel uitjouwen. Batavus verwacht het dan ook dat de verkoop van fietsen minder wordt. Ja, dat weet je natuurlijk net zeker, hè? Want fietsen is nog steeds erg populair. Maar we denken wel dat met name het eerste kwartaal dat het iets minder worden zal. Maar ja, dat hangt ik weg van een aantal omstandigheden nou. Hè? Dan ben ik een productbedrijf die gewoon zegt van, ik zet de fiets heug op een prioriteitenlijstje. Dus dan bloedt hij gewoon, hij valt dan onder de WKR. Maar ik vind wel dat onze werknemers gewoon nog wel een begroepmaatje kennen van die regeling. Dus dan bloedt hij gewoon van kracht.